Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat ieder sneunt de jongens. En dan let we hem reportages in dat die vroeger makker waren in het programma Van Gewest tot Gewest. Wie een nationaal programma van NOS en NPS. Maar dat is linkende wij ik in orenprogramma's verschoelen. Maar altijd zie je het op het plak bij de redactie. Johan van der Zee, want die wie de Frieske man en in 2000 zie je het direct nog. Van Gewest tot Gewest maken eigenlijk reportages van dingen die net in het nijs wieren. Ja, in het begin wie dat OSA, dan mocht het net eerst. Nee. Dat waren gewoon zo van, nee, dat is van het journaal. En dan weer direct nog een soort claimsysteem. Ja. Dus als je wat maatje woest, en de AVRO die hier dus echt een regionaal programma, maar regiofisier heet dat. Ja. Maar, hoe heet ze, mevrouw Sitskoorn, Bremer. Ja, Ria Bremer. Ria Bremer. Ja. En als die jeder win, mochten wij er net komen. Nee. Dat besteedt al je net meer. Deze reportage, die het nou komt, die had ik net maken. Van de Vogelpets net? Nee, dat is makker toch Ellen Klaus. Maar dat is een hele giet hier in Friesland. Dat is Gaatske Wiers. Ja, natuurlijk. Ik ga heel vaak bij Gaatske West. Fantastische mensen en die hele familie. Ja. Maar in dit geval, Ellen Klaus, wie ek een Schotse redacteur in Noord-Holland, daar is een ander soort hoor. En er is een ramp had in Frankrijk West. Maar jongens, dat schemaatje van die vogels, dat had helemaal geen doel eigenlijk, want het is een druppel. Ja, maar daar komen we aans nog op. Maar wat mij dus vernuiverd is van... de binnen op dat stuit olie-slachtoffer vogels in Frankrijk... Ja. Die in Nederland verzwaren worden. En daar maakt ze Jim een reportage van. Ja. Dat is nice. Ja, dat is ook nice. Ja. Nou, en dat weer net verbinden. Nee. Maar we winnen net zo bot op uit. Oké, ja. En dat had er altijd een beetje inzetten. Eigenlijk de tweede pagina van de krant. Ja. Zeg maar. Laten we er eerst maar eens even naar Sjen, naar die reportage uit januari 2000. Misschien zien we die erbij zitten. Hey, dag jongens. Zie je dat? Ja. Mooi hè? Nou, er staan er 52 van die kisten, die staan erin. Met hooi en met stro. En met dingen, dus perfect. Ja. Heerlijk. Dus echt, Ja. je weet niet, die Fransman, die Jean-Pierre, Ja. die begon gewoon te huilen. Ja. Ik deed die deur open, ik zeg hou je ogen dicht, ik deed die deur open. Ja. Hij zegt formidabel. Ja. Er zijn mensen die zeggen van, ja, die vogels, die zijn er zat van. Er zijn zat vogels. Dus van dit soort is helemaal niet bedreigd. Dus waarom doe je het eigenlijk? En dan denk ik van, man, als jij in het ziekenhuis ligt of als jij aan de kant van de weg ligt, laten we hier lekker liggen. Ja, want we hebben zat mensen op de wereld. Anders pak ik ze de bloed. En jouw ik ze je hoor. Dan zeg ik even per man van onder. Nou, weet je wat? Ik pak die jouw vergeten eruit. En als dan iemand erbij is, is het nou. Die worden dan met de koten beginnen. En dan houden we dat voorpagelijk. Goeiedag.
piketjes. Had ik begrepen. In hun centrum aan huis vangt de familie Visser al jarenlang gewonde vogels en olieslachtoffers op. Bij olierampen wordt iedereen ingezet. Ze hopen meer dan de helft van de vogels te redden. Gaatske verdeelt de taken. Willem, doe verzorgen het voer van het hele spoor. Oh ja. En dan dacht ik dat Feikje en Akke, dat Jim, dus de Zwarte Zee heen nemen een keer maatje. Goed, en nu ondersoepen en ontslag. Het is dus echt heerlijk om hier bezig te zijn. Om die vogels te mogen verzorgen. Als je dat zo ziet, dat alles dood zou zijn gegaan, dat zou echt verschrikkelijk zijn. Deze die komen uit Frankrijk, van de ramp daar, en opgevangen door goede kennis. En die heeft ons gevraagd om ze daar vandaan te halen. Dit zijn hij er een. En je ziet het nou niet, maar ze horen dus, er zijn erbij die horen bruin te zijn. En er horen bij te zijn die wit zijn. Ja, maar dat zijn de mannetjes, maar je ziet eigenlijk geen kleurverschil meer. Dus zo dik zitten ze nog onder de olie. Hier zit vis, kokkels, vogelgrit, rauwe eieren, bloem, medicijnen. Eigenlijk, je kunt zo gek niet bedenken bijna dat het zit er wel in. En die medicijnen? Die medicijnen die zijn om ingewanden schoon te maken. En dat doen we de eerste week. De vogel die slikt nog altijd olie ook mee naar binnen. En dat moet uit de vogel vandaan. En daarvoor krijgen ze de medicijnen. Eten ze al dit flink eigenlijk? Ze eten niet meer, ze vreten. Kunnen we rustig stellen. Want het is echt verschrikkelijk. Wat er doorheen gaat aan voedsel. Maar ja, dat is een goed teken. Want dat is een teken dat de ingewanden dus echt herstellen van het hele gebeuren. En nou ja, dat is nou ook een voeder en dan kunnen we ze straks wassen. Deze heeft het helaas niet gehaald, nee. Het is jammer. Maar ja, we hebben ons best gedaan. We vinden dus ieder moment van de winter eigenlijk ongeveer 5 tot 10 dode vogels per kilometer. En de laatste jaren is de helft daarvan met olie besmeurd. Worden daar, trouwens het hele jaar door, worden daar duizenden olievlekken geloosd. Gewoon door schepen die hier langs varen, die rommel kwijt moeten. Die olievlekken vormen een soort lappendeken op zee. De zee zit vol met vogels, ook al zou je dat misschien niet zien, maar ook verder uit de kust. Duizenden en duizenden vogels. Veel zwemmende soorten. En die kunnen daar niet tegen, die zwemmen erin en komen om door olie. Daar heb je geen ongelukken voor nodig. Dat gebeurt ieder jaar weer, gewoon door moedwillige lozingen van schepen op zee. Echt prettig voor de vogel is het niet. Tenminste tijdens het wassen. Maar is hij straks helemaal weer schoon en hij komt uit de wasmachine, dan is hij gelijk de stress en ellende vergeten. En moeten we met de hand wassen, dan heeft hij 24 uur na die tijd er nog last van. Dus de wasmachine is wel beter. Al lijkt het als mens zijn dat het dus echt een hele verschrikking wordt. Zo. Ik denk dat Anjem een compliment moet krijgen om de pogingen die ze doet om het te verbeteren. Het blijft een druppel op de gloeiende plaat, hoe je het ook weet of verkeerd. De vogels die zij binnenkrijgt is nog maar een fractie van de vogels die doodgegaan zijn door olie. Alleen als een incident toevallig redelijk dicht bij de kust is opgetreden, krijg je een grote fractie levend op het strand.
Als het 40 kilometer uit de kust is, die is er allemaal zoals deze droevige eiderin. Helemaal vergaan, aangepikt en dood. Dus een heel klein deel bereikt het asiel. Als je het sommetje in de huidige omstandigheden helemaal afmaakt, dus vanaf het begin de eerste olievlek en de beesten die erin komen tot het eind bij de kolonie, dan worden er van iedere 1000 vogels ongeveer 6 gered. En dat is voor de populatie, er komt nu zee langs, voor de populatie stelt het dus niks voor. Er zijn maar zo weinig vogels die het overleven dat al die inspanning ten spijt, de zeekoet zal daar niet beter of slechter van worden, de zeekoet als soort. Hoogstens de mensen die het doen. Het alternatief is niks doen en met je armen over elkaar gaan zitten en zeggen van nou ja, het heeft allemaal geen zin. En dan smeer ik zijn oogjes, dus er gaat gewoon zeep in. En dat lijkt ook weer niet zo aardig, maar als we dat heel netjes eromheen zouden gaan met een borsteltje, dan heb je de kans dat er olie achterblijft op die oogleden en dan krijgen ze heel vervelende oogontstekingen. En als je gelijk even mee was, dan prikt het eventjes en je spoelt weer weg, dan is hij dat weer kwijt. En anders zou hij nog maanden last kunnen hebben van oogontstekingen. Dus vandaar dat wij gewoon mee wassen. Ce soir, soit demain matin, si j'ai beaucoup plus de renseignements après la réunion. Ok. Ok. Et bonne chance. Hein? Et bonjour à tout le monde et à Gatske et bonjour à vous. Ok, merci. À bientôt. À bientôt. Au revoir. Zo. Is de situatie in Frankrijk? De situatie in Frankrijk is, zoals het er nu naar uitziet, op dit moment voor de vogels iets beter. Maar waarschijnlijk gaat het heel slecht worden. Men slaagt er niet in om het schip leeg te pompen. De kans is dus groot dat die 20.000 ton die er nog in zit gaat lekken. En dan is de ramp compleet. En jullie verwachten nog een transport te plegen naar Frankrijk? Ja, hij was blij verrast dat wij konden zeggen dat er waarschijnlijk nog wel voor 1000 vogels plaats is hier in onze omgeving. Hij zal vanavond bellen wat voor soort vogels er onze kant op zullen komen en hoe het transport verder geregeld gaat worden. Het ziet er dus naar uit dat jullie voorlopig nog wel even bezig zijn. Dat denk ik wel, ja, absoluut. Dit werk is nog lang niet klaar. Dus ik vermoed, als dit zo doorgaat, dat als de eerste vogels hier worden losgelaten, dat er toch nog weer een heleboel vogels aan zullen komen. Ik weet niet wanneer dit ophoudt. Maar wat absoluut noodzakelijk is dat het wrak geborgen wordt en de olie wordt weggepompt. Want zo lang gaat het gewoon door. Nou, nee, dat genoeg. De volgende doos. We gaan nou de vogels naar de kooi brengen. Deze die hebben we gewassen. Die zijn opgedroogd en die moeten nou te water. Om zichzelf weer in te gaan vetten. De eerste Franse vogels. De eerste Franse vogel. De vogelwasmachine deed zijn werk zo goed. Kijk, toen kregen wij bij het vogelopvangcentrum echt een overbevolking bij de bassins. En we zeiden, ja, dat is nou zo zonde en zo frustrerend dat de vogels daar nou dood moeten gaan. We hebben een hele behandeling door al die jaren heen uitgedacht en dat hebben we voor elkaar. En nou gingen ze daar nog dood. Nou, dat is echt een paar jaar voor mij, dat is echt heel verschrikkelijk frustrerend geweest. Ik had er ook op een gegeven moment ook geen zin meer in de vogelopvang. En dit is dan nou nog noodgedwongen, maar ik vind eigenlijk dat we een heel nieuw opvangcentrum moeten we en daar moeten we bij wonen en dan kan ik ze in de gaten houden en dan kan ik ze nog eens bekijken. Want nou moet ik straks weer terug en ik had zo graag vanavond hier lekker rond willen scharrelen om ze wat in de gaten te houden. Ben je gelukkig? Ja. Dat moet je niet praten. Ja. Ja, het is haar levenswerk. Dit, ja. Als je die ellende daar zo ziet zitten.
De nauwe school is ook gelukkig. Ja, dat is toch het mooiste wat er is. Dan ben ik gelukkig. De vogelpits, Goel, de Gaatske, Wiersma, ja, dat is prachtig natuurlijk. Hè? Ja. Maar ja, die ene man die daar in het midden zei van dit is een druppel op de gloeiende plaat, dat weer wel onthutsend van hun natuurlijk. Ja. Want dan doe je dingen waarvan je denkt, ik denk van in je vogel redden. Ja, en dat is natuurlijk de hele mentaliteit van Gaatske. Ja. He, van wij hebben zo'n wasmachine en wij kennen wat. Ja. Nou, kom maar met het spul. Ja. En zo is het toch gek? Ja. En het is heel vreemd dat de wereld daar dan oors op reageert. Ja. Zeg maar zeggen van, heb je voelt die dingen en dan en dat is goed. Ja. Door je dit onderwerp net maken, door was het volgende onderwerp ik net maken. Sterker, je wist helemaal niks van, hè? Dat dit besteedt, de Wevershof. Nee. Ik had er geen herinnering bij. Ik had jongen, dat ik ga, het rare boel, maar ik had ooit een keer nog weer volle jeder een onderwerp voor een weefgezelschap in Tietjerk maken. Ja, dat hebben we het gehoord. Dat hebben we. Maar dit net. De Wevershof zit in. Hetzelfde stagiaire was dat, denk ik. Ja, die dit maken. Ja. Nou, laten we maar even zien naar prachtige 4 minuten oer weefgetouwen, weefverhaalje in de Wevershof in Leeuwarden. Jullie kennen allemaal zo'n groot weefgetouw, dat hebben jullie verschillende keer gezien, waar ze met zo'n spoel op en neer schuiven. En dan zie je een heel groot raam op poten, als het ware. Of je nu zo'n heel groot getouw gebruikt, of je gebruikt zo'n klein raam, in wezen gebeurt er precies hetzelfde. Er worden in het raam draden over de hele lengte gespannen. En midden tussen die draden zie je een kammetje. Of meerdere kammetjes zie je zitten. Dat kammetje dat dient om de draden die we hier van de ene kant naar de andere kant gespannen hebben, om die in 2 partijen of in meerdere partijen te splitsen. Als ik nu die kam naar beneden beweeg, dan zie je dat de andere draden zijn boven gebleven en dan krijg ik hier een opening. Zie je dat? Dan krijg ik een opening. Door die opening kan ik een spoel waarop ik garen gewonden heb, kan ik daar doorschuiven. En als ik dit doe, dan ben ik in feite aan het weven. Nee, wacht even. Hier in deze hand, en dit neemt u in uw rechterhand, andersom die hand van onderuit. Zo, en nou begint u hier aan te slaan. Zo, verder aanslaan. Ja, en nou mag u hem even in de rechterhand nemen om stevig aan te slaan. Dames, zou ik even willen opletten? Er is namelijk 1 punt dat u erg goed onder de knie moet krijgen voordat u verder kunt gaan. Is dat u de techniek die u leert, dat u die eerst goed onder de knie heeft. Dat is heel belangrijk. Hebben we die dan onder de knie, dan kun je namelijk zelf een aantal variaties maken. Hier hebben ze op 1 spoel 2 kleuren draden genomen. En als je dan met een spoel met 2 kleuren draden tegelijk doorgaat, dan krijg je dat dan is het oranje en dan is het groen, of in dit geval dan is het blauwe, of dan is het witte naar boven komt. En dan krijg je die leuke effecten met die streepjes. Zie je dat? Dan kun je er ook mee bereiken. Een ander voorbeeld wat je kunt bereiken, dat zijn hier die kussens. Ik heb hier 2 verschillende kussens. En als je nu ziet, dit kussen, daar lopen de streepjes van de ene kant naar de andere kant. Dus dit was het breedte van het getouwtje. Mag ik even dat kleine raampje? Ja? Kijk,
Op deze raampjes is dat gemaakt. Op die breedte. De breedte van het getouwtje. Deze breedte. Zie je dat? Die breedte kunnen ze erop weven. En dan weven ze een lapje zo lang dat het van de ene kant naar de andere doorloopt. En dan hebben ze in de lengterichting, dus de ketting of de schering wat jullie straks verteld heb, hebben ze eerst paars gezet, dan hebben ze groen gezet, dan hebben ze rood gezet. Bij de cursussen naaldkunst is de werkwijze precies dezelfde als bij het weven. De techniek moet exact worden aangeleerd. De vormgeving is een zaak van de cursisten zelf. Ze werken wel naar voorbeelden, maar die hebben ze zelf moeten maken en met de docenten op vlakverdeling en kleurenkeuze besproken. Dit zijn de resultaten van de lessen in de naaldkunst. Een reportage uit Jorgen 70 uur die vrouwje die daar mij inmoord in aan de gang waren. En wij weten beide net op de Wevershof nog besteed. Nou, ik had bezocht om te googlen. En daar kreeg ik al je Wevershoven, maar net de Wevershof in jou, dat bestaat niet. Nou goed, dat zal wel net meer wezen. Maar het maakt duidelijk dat van gewest tot gewest ik zo'n soort reportages maak van, dat nemen wij dan in het jargon niemandalletjes. Het is, Ja. En dat hier in dit geval ik zeg. Van gewest tot gewest. Der uur, de reportages, laten we na een week meer zien in het programma Gewest Friesland.